in Voelender zijn voor deze donderstagavond in de Borenburg, want hij is een seniorenzitting georganiseerd door de Naten van Voelender, CV de Naten. En tal van artiesten komen hij deze avond optreden voor het riepere publiek, om het maar zo te noemen. We gaan eens zien wat dat allemaal is. Hey, kom maar met. Kiekenstal, in de lange Jan. Dat is de langste hele uren en kiekengang. De lange Jan kent geen koningin. Deze jaar zo bekend viel ze ring. Verzend hij in de Borenburg deze avond is de seniorenzitting. En dat is een zitting die dus ieder jaar in Voelender is. Het 1 jaar organiseren de Naten het. Dus een avond. Ander jaar, volgend jaar dus, organiseren de kaartboeren van Kunder het. Nu is dus zijn aan zet de Naten. En Dave van Dinter is bestuurslid en een van de organisatoren van deze avond. Dave, dat gaat alle in pais en vrede en goede harmonie? Uiteraard, ik weet niet of het op de achtergrond is te zien, maar daar stond de kaartboeren. Dat gaat al sinds 1964, ver voor mijn tijd. Heel lang geleden is het ooit gestart als bejaardenzetting. Als ik het gehoord heb, ergens in 1983 is haar naam veranderd in familiezetting. En sinds 1995 hebben ze het toch weer aangepast. Geen bejaarden, maar hebben ze het seniorenzetting genoemd. De kaartboeren en de Naten samen om een wat breder publiek te trekken. En dat gaat sinds dat tijd in goede harmonie organiseren de kaartboeren en de Naten deze zitting voor de Voelenderse senioren samen. Heel fijn. Hey, en seniorenzitting, ik ga ook een keer de term 50-plus zitting gehuurd. Dus dan ben je al vrij vlot, best een senior. Dat klopt. Gelukkig moet ik nog een paar jaar wachten, maar ik mag komen. Ik heb wie noemen ze dat, dispensatie. Maar in Voelender best met 50 vingen vind ik al in een senior, blijkbaar. Ja, nou ja, dan zal ik voor de rest maar de boel laten. In ieder geval, de organiseert het ook niet alleen als vastelovensverein, maar in samenwerking met een seniorenclub. Dat klopt, dat is de SENSO, de Seniorensociëteit Voerenaal. Die zorgen voor onder andere de kaartverkoop en de organisatie mede met ons van deze avond. En qua dit, de Venningen, die stoeken ook deze avond of dat doet hier? Dat doen we als vereniging, we zorgen voor de organisatie. Kijk hem grimmelen. Ja, zeker. Doe hoop natuurlijk dat ik daar een leuk antwoord op geef. Ik hoor het wijselijk er mond over. Nou ja, ik denk dat ruikt een beetje naar subsidie. En ja, volgens mij moesten dich door als verein aan wermen, want de mogelijkheid er is. Zolang er een streekstok blijft hangen voor de Naten, dan zal ik er nooit tegenin gaan. Kijk, en voorzien het toch wel terug in de optocht, hè? Uiteindelijk wel, ja. Dan zou ze wagen wat deze avond ons had opgeleverd. Oké, maar het zijn toch net de eerste de beste artiesten die ze deze avond hebben, zeg ik. Rempetemp, Spik en Span. Dat zijn geen jongens die komen voor een paar bonks. Nee, men willen de lui natuurlijk ook een beetje kwaliteit bieden. Dat zijn ze ook gewend van zowel de kaartboeren als de Naten. Dat voor toch wel immer hoogwaardige programma's bieden. En de naam willen verhoogd worden. Dus we willen de lui een schöne avond bezorgen met mooie artiesten. Ik wens je veel succes. Een schöne avond en een fijne vastelovend. Dankjewel, kunt heel goed. Voor Kalle bij de Naten in Voelender, hij in de chique Borenburg, met de president en de prins. Prins is Alain Krutse, Alain de eerste, mag ik aannemen? Ja, klopt. In Voelender zijn ze net zo enorm overhoors met het uitroepen van de prins. Dus dat gebeurt immer de 3e week van januari. Dus Alain is eigenlijk nog pas fris uit de kist gesprongen. Wat een leuke belevenis, Alain? Ja, geweldig. Eigenlijk al van jongs af aan van gedroomd. Dus gelukkig is het moment nu daar, ja. Ja. Hey, wensen zeer Krutse en Voelender, dan denk ze vlot aan de geweldige voetballers Krutses. Is dat familie? Ja, de keepers zijn allemaal familie. Ja. Pap, de Lei Krutse, Rudy Krutse. Dus het zijn wel aardig bekende keepers, ja. En dan dat waren vroeger bij de Naten houdt ze ook nog die jongens van Krutse die ook bij de brouwerij werkten. Dat is dan moet ook familie zijn. De Piet, ja. is de nonk van mijn papa, als ik het goed zeg. Van de links. Piet en de Wim en de Jo, ja. Ja, hij moet dan de president vragen, niet omdat de prins hij alles aan de president moet vragen, maar de president is ook zijn nonk. Is ook een Krutse en dat is er Rudy Krutse. En hij is nog niet zo lang president.
Nee, inderdaad. Dat is mijn eerste jaar eigenlijk. Ik ben in 2019 in de vergadering gekozen als president. En 2020 zou mijn eerste jaar worden. Alleen, we weten allemaal wat er in het vaarwater komt. Dus dit jaar is mijn eerste prins is al geworden. Okay. Leuk. En wie beveelt het presidentie en wie beveelt het u natuurlijk? Het presidentie zelf beveelt me heel goed. Maar ik merk wel dat mijn voorgangers het erg druk hebben gehad. Dat merk ik wel. Ik kom toch wel ganz goed op de gaaf. Meer als ik eigen dag. De lui, ik krijg positieve geluiden, dus daar ga ik maar vanuit. Maar dat zou ze eigenlijk zelf moeten vragen. Ja, dat zullen we dan nog eens een keer gaan enquêteren. En de NATE, van oudsher een bekende vereniging van Voelender natuurlijk. Voelender City zal ik maar zeggen. Hè. En een jaar of 40, 50 inmiddels denk ik. Wie is het met de NATE? Met de NATE gaat het goed. We hebben nu onze 60ste prins geproclameerd. De NATE is een gezonde vereniging, denk ik, met veel vrijwilligers nog altijd, gelukkig. Hè. Die hebben we ook heel nodig. Kunnen er immer meer zien natuurlijk. Maar het gaat goed. Het is bloeiend. Dat hebben we op de proclamatie gezien, wat heel goed bezocht wordt. En ook vorige week de kinderproclamatie wordt ook zeer goed gevuld, de zaal. Dus we mogen niet klagen. Chic. En Alain, du hast zeg maar tot en met schoon zich vrij nu? Ik heb nu vakantie, ja, gelukkig wel. Ik denk dat het met zo'n druk programma ook niet te combineren is om aan te werken en carnaval te vieren. Dus ik ben... Daar zal je heen komen, vakantie. Ja, dat is wel van. Ik sta bij Stan en Anita. Lui die vroeger al in Voelender kwamen, die kennen hun nog wel. Die zijn jarenlang wiet en wieten geweest van Café Agentatie. Zag ik dat goed? Dat is wel nog goed, hè. Ja, prima. Dat klopt. Ja, heerlijk kunnen kegelen en lekkere pilsjes kunnen drinken, toch? Ja, dat wordt fijn tijd, hè. Dat wel jaren geleden, ja. Hey, en hoe komt er naar de seniorenzitting, Anita? Tuurlijk, dat moeten we hebben. Dat moeten we hebben. En ik word er ook nog vastelovend vieren. Ja, morgen hebben we ook nog een zitting in Landgraaf. Dus, ja, maar met die dag zelf dan? Nee, met die optochten kijken en even cafés in, een paar pilsjes drinken. Dan lekker eten en dan zitten we op de bank. Dus. En die herkent dat? Ja, dat lukt wel. Moeten net een paar bekenden tegenkomen, dan gaat dat minder. Ken het fout, ken het fout. Veel plezier, veel plezier. Dankjewel. En mevrouw, hier zit echt tussendoor op de seniorenzitting van de NATE. Al langer geland, hè? Ja, ik word van Voelender dus. Ja, geboren, getogen, Voelendusje. En wie lang al, ja, voor de hoofd niet te zeggen wie oud dat er zit, maar wie lang al op de seniorenzitting? Ja, zolang wie ze is, hè. Die mevrouw liet zich niet vangen. We zitten hier bij Marlou. Marlou is een import naar Tinneke, want ze komt eigenlijk uit Heerlen, daarvoor ken ik haar waarschijnlijk ook. We hebben zelfs samen op de lagere school gezeten. Marlou, bij de seniorenzitting in Voerendaal, leg uit. Voor de rest heb ik geen zin meer in, het is met de hectisch. Dus dit is time-out. Oké. En 65 plus, dan mag dat, hè? Ja, dat klopt. En jij vindt het ook gezellig? Altijd is het de bedoeling hier. Alle van die regeltjes. Ja. Nu moeten we platvoet-Indianen inburgeren. Allemaal van die domme vragen. Bijvoorbeeld, hoeveel Indianen zitten er in een boom? Maar ze daar moet zien in een hele stam. Hey, in de Borenburg gaan ze ook een echte kleedruimte. Dus ze zitten van nu even met een van de optredende artiesten. Dat is een butenredner, Har Daniels uit Herkenbusch. En dat is een hele bekende naam. Har, wenn ik dat maar zo mag zeggen. Dat is al een paar jaar, hè?
Ja, ik ben nu een 25 jaar ben ik bezig. Dus 2 keer 11 waren eigenlijk het net voor de coronatijd. Dus 2 keer 11 jaar ben ik echt actief. En dus begonnen met een gekke jen, hè? Een weddenschap met vrienden van ik ga 22 keer op rij een nieuw buurt schrijven. Ja, en dat heb ik 22 jaar op rij gedaan. Okay. Die weddenschap die had ze dan misschien zo afgesloten aan de tiek van de voetbalkantine, want toen had ze ook een groot verleden in, geloof ik. Hè? Ja, in de voetbalsport en in de chatterie, daar liggen mijn roots. Ja. Ja, daar is het ook mee begonnen, want mijn eerste type was Dickie de voetbaltrainer. En ja, dan kent ze natuurlijk alles kwijt wat ze in de voetbalsport hebben metgemaakt. Ja. Ik zeg, dit is al zoveel jaar. Deze mensen zich ook nog in het kampioenscircuit, bij de competities, bij de wedstrijden? Ja, kijk, als ze zo dat ik met heb gedaan en zo dat ik op het podium heb gestaan en eigenlijk net niet de titel heb gedaan, dat blijft toch altijd kriebelen. Hè? Dus ik sloot niks uit. Ik ben alleen wat realistischer. Ik ga niet eerder jaar maar mee doen. Maar ik kan niet uitsluiten dat er nog een keer komt dat ik echt weer met ga doen. Oké, dat is een beetje het verhaal van de cup met de grote oren die ze nog eens wel in vasthouden. Ja, wat dat betreft is het de jager van Pierre Knoop, zal ik maar zeggen. Dus dat is zeker een trofee die je nog heel gerens bij mij op kassa hebben staan. Oké, de mankeers nu een Indiaan, mag ik aannemen, winnen toe of een andere. Had ze misschien zo voor de lui van Parkstad nog een klein wietske? Nou, een klein wietske. Kijk, eigenlijk ben ik de allerlaatste Limburgse platvoet-Indiaan. En normaal gesproken in deze tijd zit je die niet. Want 's winters komen Indianen niet boeten. In het voorjaar dan komen we weer. Want een bekend Indianisch spreekwoord zegt: als de sneeuw smelt, zuizen, wordt de stroom lek. Dus wat dat betreft, we gaan nu weer even terug in de wigwam. Dankjewel, Daniels. Waar gaat het van Heehoed naartoe? We gaan nu lekker terug naar Suster en dan naar Herkenbos. En dan zit ook deze donderdag er weer op. En langzaam nadert de echte vastelavond. En volgende week zaterdag heb ik nog mijn laatste optreden. En dan ga ik ook zelf weer meedoen aan het spel in Kleinkullen. Dus ook daar kijk ik eigenlijk al naar uit. Oké, veel plezier we wensen voor dich. Ja, Geer ook en alle kijkers. Veel goeie dag met de vastelavond. Blijf gezond. Dankjewel. Ja, wij komen wel op verheting het lief. Die jongen van Rempetemp uit Oersbeek, Oostro, zit er angeren. Die zijn sinds dat ze een paar jaar geleden in het LVK zo scoorde met Vergeet niet te leven, zijn die beroemd op alle Limburgse buens. Ze sneuren van het E-podium naar het anger. En nu dit jaar met hun nieuwliedje, ik gewoon hij nu het mee voet. Het zal allemaal goed, hè? Is het natuurlijk weer bingo. Druk om te verrekken, hè? Ja, voor me het goed druk genoemd. De komende 1,5 week nog tot het einde van de avond. Ja. Zeg, want er zit als Rempetemp best al veel langer zit er aan de gang. Maar dat wordt echt ter doorbraak, hè? De Limburgse doorbraak wordt dat, ja. Dus ik denk echt dat vanaf Vergeet niet te leven kost gans Limburg Rempetemp. En Jan van Kemp. En Jan, daar gaan we nog langs. En ja, sindsdien is het dus inderdaad de agenda bijhouden. Ja, dat is nu highlight. We hebben een mooie periode gehad. Vorige week vrijdag nog de finale van LVK. Een mooi feestweekend gehad. En ja, dat is nu donderdagavond. Het begint weer tot en met zondag. Dus heel leuk. Ja. Nou ja, ik zag op een foto langskomen dat er ook nog op zaterdag naar IJsselstein nog eens even terug zit geweest. Proefmaat te gaan feliciteren. Of hou er door een hotelletje? Nee, we zijn er naartoe gereden. Het waren 80 kilometer. Maar ik vind dat wel erbij hier. Als de winnaar moest ik hem feliciteren. Dus dat was heel erg leuk. Alle artiesten waren er. We hebben nog een liedje gezongen. In de tuin bij de pap, bij Willy Konings. Dus dat was heel leuk. Ja. Achteraf heeft misschien weer wel een hotelletje kunnen pakken. Want het is wel een pokken eindvaren. We waren om 2:30 thuis. Zaterdag. Dus, worden met een ganse bus natuurlijk. Ja. Toen met 2 bussen, ja, Ijver. 2 bussen, ja zeker. Gans Oersbeek wordt erbij. Zeg, en Pesno tot en met Esch gewoon zich giekere dagen? Of hebben ze zich met de vastelavond zelf niet? Of? We moeten ook nog werken. Gewoon echt werken. Oh
Oh, dit is niet... Dit is ja, nog net niet. Ik denk die jongens, die hoeven niet meer te werken, maar... Het weekend zelf beginnen we vrijdag, hè? Vrijdag vandaag. We gaan ook de scholen langs en dergelijke. En dan eigenlijk het ganse weekend lekker volgepland met liedjes brengen. Maar de zondag loopt voor zelf de eigen optocht met onze eigen carnavalsgroep in Oersbeek met. En dan hebben we geblokt. Dan gaan we zelf carnavallen. Ja. Maar voor de rest, volle betrieb. Ja, nu zondag hebben we niks. De geluidsman die kost niet, hè. Voor gezegd, dan pakken we hier ook vrij. Inderdaad. Ik ga voor mountainbiken, denk ik. Nou ja, er weet het, wanneer er nog verlegen zit op een artiest zondagmiddag. Hey, stonsen, hè? Hey jongens, veel succes en veel spaß. Het lukt hier op Kier, niet op Hoes aan te gaan. Als de deur open gaat, kijk ik in die ogen. Als de nacht slapen gaat, zing jij een keer met. Vergeet niet te leven, vergeet niet te lachen. En maak dat vanavond een dag wordt geplukt. Vergeet niet te leven, vergeet niet te lachen. En nacht vast te loven, den leven geluk.